Frans-Duits. Jij bent hier op het Buma Gala volgens mij een hot item. Hoeveel interviews doe jij op zo'n dag als dit? Ik weet niet, dit is volgens mij nu mijn vijfde, zesde inmiddels al. En ik ben er nog maar een uurtje, dus... Er wordt nog wat vanavond. Volgens mij hebben ze nu de meeste wel gehad. Volgens mij wel. Nou ja, tenzij jij als grote winnaar naar huis gaat vandaag. Geen idee. Als ik zie met welke namen dat ik in de nominatielijst sta, vraag ik mij af of dat ik wel met een beste zangerprijs naar huis mag. Maar we gaan het zien. Had jij dit 5 jaar geleden kunnen dromen? Sterker nog, 2 jaar geleden nog niet eens. Nee, dus dan staan 5 jaar. Er is ontiegelijk veel gebeurd. Als ik zie wat ik in de laatste 2 jaar allemaal mee heb mogen maken qua optredens, qua mijn eigen genre, de platen verkopen. Het is gewoon heel bijzonder om dit allemaal mee te mogen maken. Ja, een eigen real life soap, gaan we door. Eigenlijk te veel om op te noemen. Als je even kijkt naar vanavond, naar die awardshow, wie verwacht jij dat er met de prijzen naar huis gaan? Qua mijn eigen categorie, ik hoop dat ik het ben, maar anders geef ik een Guus Meeuwis en een Jan Smit geef ik toch wel heel veel kans. Die jongens die hebben natuurlijk een gigantische carrière inmiddels al. Dus ik denk dat het die hoek gaat worden, denk ik zelf. De winnaar in de categorie Beste Zanger 2010. Het houdt maar niet op. Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Frans-Duits! Je bent het geworden, de beste zanger van Nederland. Ja, ik heb er echt geen woorden voor. Ik vind het geweldig. En uiteindelijk uit de handen van mijn vader. Dat is heel emotioneel, kan ik je beloven. En ik ben zo trots als een hond met, je weet wel, het is wauw. Echt te gek. Geen woorden voor, echt geen woorden. Dat is een gevoel van ongeloof. En ik denk dat mijn vrouw morgen naar de masseuse moet, want ik had de hand volgens mij aardig fijn geknepen van de spanningen. Ja, dit is een onbeschrijfelijk gevoel. Maar trots, met name trots. Heel erg trots.